Het afval is verdeeld door zandplakken in natuurgebied de Zwagermieren tussen Kolm en de Westerijn. Een pad van het afval kwam omheen bij het hekkeljen van de sliert. Ja, ik denk dat iemand aan het verbouwen is geweest en heeft gedacht van wat moet ik met mijn afval heen. En toen heeft hij blijkbaar gedacht ik gooi het hier maar neer. Wat vind je daarvan? Nou, het is raar. We zitten hier in het mooiste gebied van Kolmeland. Een van de mooiste gebieden. En het is raar om dat zo in de natuur te gooien. In Kolmeland zijn er ongeveer 8 dumpings in het jaar. En dat kost het een soort werk, vooral het asbestafval. De gemeente had er nou gele linten omheen gezet. Maar dat is pas het begin van het oprommen. De volgende stap is dat wij opdracht geven aan een bedrijf en die stuurt een inventariseerder. Want een bedrijf mag het niet zomaar opruimen. Die moet je zeker weten wat voor soort asbest het is en wat voor maatregelen je moet nemen. Die maken daar een rapportje van. Dat gaat naar de saneerder. En die komen hier dan met een aantal mensen. Met gelaatsmaskers en misschien moet de sloot wel leeggepompt worden omdat ze willen kijken wat er op de bodem van de sloot nog ligt. En dan wordt het volledig gesaneerd. Een actie die een soort tijd kost en dus net om een nocht is. Schande van Jilt, vindt de burgemeester. Maar als we hier nog staan in dit prachtige gebied Zwagermieren, dan gaat het je wel even op dit moment hoe zo'n plakken werd wat light. Nou, dat kost al heel gauw €2.400 per opromming. Nou, dan kun je nagaan. Dan ben we dan ben we al meer dan €15.000. Afval illegaal dumpen kost de dierder zo'n €150, plus de kosten van het oprommen. Spietig genoeg voor de gemeente wordt er eens nooit ingepakt en dus worden de kosten terugberekenen aan de burger. Want als het even goed omrekent, is het al een paar procent OZB-verheging. En daar hebben we het heel vaak over. Maar je wordt er gewoon letterlijk in de sleet gegooid.